sugar daddy is moest erin tem. Oh, zo. Ja, maar je ziet. Nee, dan kijk ik niet van je kruis. Ik het aan de riots, je nou, pek me vandaag van nails, hevel, lashes, everything. As joy niet van mij kan supply. Gaat ik hier jou kan supply. Nee, maar sugar daddy is verkeerd, man. Hulle moet net jy moet afgeval en dan lossel en dan handelen. Niet met alle benen voor het what you mean, maar je Ik ben nog maar nog steeds, man, is verkeerd. Dan op een moment daar had jy pregnancy, example, jy nou pregnant raak. En dan los hulle nou vir jou as jy nou wil sê jy's nou pregnant van hulle kind en wat so even. En dan kou hulle is verkeerd, man. Nee, maar je moet maar net support, because en het nou dat doen met jouw vrouw en jouw kids, die try maar van mij support. En dan wat is hulle nou nie vir jou support of so en wat gaan jy maak met die kind alleen? Ik zou maar die kan moet afmaken, because hoe gaan hij nou niet van mij wil support? Als hij weet, die dan wat hij gedoen heeft, gaan zoeken. Ja, dat is wat I mean. Ja, ik versta dat nog steeds, man, is verkeerd. Nee, dat is sugar daddy en bij mama bij de is een probleem. Maar als mij kan komen, hij moet daar wees. Ja. Ik was nog te doen met de wife problem, see, that is said. Because before he got with me, he knew what was coming. So Ja, that is zijn zaak. Ja, ik weet, ja. I might say now wrong, but nee, that is my point of view en het zal zo blijven. Ik heb weer gesê dat uit de vrouw is getrouwd in haar. Ja, she told me about that. En ze het nog steeds aangegaan met die plan. Ja, mijn bro. Ja, hij zei niet als hij nog lekker niet, bro. Hij nog aan toch gaan. Oh ja. Hij is nou al lang trap nou ook mee, bro. Nou, ja, mijn bro. Bij plaats, ik heb in mijn kamer iets genomen, bro. Wat is hij? Als ik alleen woon, bro. Dat is meisjes. Para. Nee, man. Ik was net boring of iets besluiten. Nee, ik maak een beetje kak en zo. Ja, oh ja. Kom hier, ik net iets wat nog opgevangen, bro. Wat? Nou, dat zo, ja, zo, wie zei. Maar, zei wat? Waar blijven jullie? Kan niet weer hier als je zij gaat wel komen niet, maar niet maar niet. Gaat wel komen niet. Was het lekker mootje wat lekker kan? Of Hij is een vrienden? probleem nou, bro. Ik weet niet, zij nog zaterdag als je me wil, ja. Alles op school nog, bro. Ja. That's gonna be a problem, my bro. But I was the first time for everything, my bro. Ja, ze is wel right. Oh yeah? Zo moet eerst zien wel like lah man, anders like ze zien. Ja. Maar ja, ik is klaar en beri en weet je wat? My bro. Ken ze van mij? Ja, maar Zo'n skat mee moest, bro. man. Die is low-key goed, bro. Oh Zo yeah? wordt laag, maar niemand weet nog in. Ja. Zij weet met, zij is met pa. Oh yeah, nah. Zij. Oh yeah. Respect, bro. Maar dat het is uitkomen. Hey bro, now when we gonna move then to Wisconsin? Gonna give it time? Oh when? What date, my bro? Een hoofd, een kool gezien, dan kan ik What did in school today? hij weet wel waar ze als wie zijn. Kan hij ook jou. Kan ik vragen waar het zo mee is. Is dat graag? You know the young ones Gaat and je the voice good doen, hij ones. zit dan, gaat je voice. Eerste. Je gaat eerst praten samen. En dan gaat ik je bouwen. Oh yeah. Ja. Oh yeah, my bro. Zal ik je later eens uitnodigen? Respect, my bro. No stress, my bro. Okay, what happens if that's fine. What I could say? That's why Je weet me zo met dank te doen zijn. Niemand zei was te staren. Je moet met tijd gevat, is er een naast? Ja, zo weet je, maar ik heb het wel gedaan. Ja, het zijn.
Hallo? Hoe bel je me nou? Zeg je, kan me nou bellen? Nee man, we gaan hier praten, we kan niet nou praten. Nee man. Oké. Zie je jou? Wie was nou hij? Dat was een vriend. Oh, Fern. Ja. Dat je zegt, je kan niet nou praten. Ja, want ik Nou. naar huis met jou, boy. Als ik dom. Nee, Als ik dom, ik heb jou gehoord daar buiten. Ik heb nou net hier die vensters open. Wat is dat? Ik heb jou gehoord, wat heb ik gehoord? So ik moet nou voor jou nog repeat en voor jou zeggen wat ik gehoord heb. Wat Mijn is dat pijp gehoord? zien. En ik heb hier die venster geluisterd. Nou, Mensen wat is er praten met mensen vriend. Zoals wat Joy praat. Maar ik is nou hier met jou, man. Hij wil Joy is hier met mij, maar als Joy hier met mij, want je zit de hele tijd op je phone, check je messages de hele tijd. Check je altijd, hou je phone op je als een soldaat. En die begint te ons getrouwen, toen was je niet zo niet. Toen leeg je phone overal rond, toen ken ik je paswoord, nou ken ik eerst jouw paswoord. Omdat ik nou niet te kool ga. Rera. Ik moet niet aan mij vatten. Ik wil weten wie was hij. En sê vir my wanneer hy phone call het personal geklink. Ik wil weten wie is het. Anders te praten ze niet met mij niet. En dan vat je jou trap en ik wil niks horen niet, dankie. Ik wil niks horen, zit bij mijn kamer in bad. Ja. Bij mijn kamer in bad. Ik kan nog eens weer als iemand. Nee, ik ga nog Niet zo even wisselen. Het was niet een normal call. Hoe wil ze op zitten? Hoe zit Pieter goed in de doen? Het is een norme call. Ja. Soos wat? Soos wat? Wat is die Pieter? Als ik nou voor jou ga zeggen, het is een prijs, dus nou aan. Daar is niks surprise van jou. Surprise is lichterij. Ja, wie zei wat nou? Zo right man. Ja, zo right. Gaan niet met mij praten. Wat maak jij? Niks boy. Waarom is je bezig? Hoe gooi je je phone zo op je kooi? Ik kijk Royal G's video's boy. Zij kijken Royal G's video's. Ja. Nou, had ik dan nog sounds gewoon van video's zien. Zo waar, laat ik zien. Kom. Laat ik zien. Laat ik zien. Jij weet moest nog zo'n beetje zien. Nou, hoe kan je phone zo je altijd? Hoe kan ik het niet zien niet? Hoe kan dat nou die mijn phone gaan? Ik wil niet in je phone gaan, ik wil zien wat jij ziet, Maar ik wat je zeg aan kijkt. voor jou, ik kijk Royal G video's. Nou, waarom is jij bezig? En als je Royal G's kijkt, kan ik samen met jou kijken. Hoe kan ik samen met jou kijken? Ik hou aan van de Royal G's. Kom ik kijk. Nee, nou wacht, wat is jij bij elkaar? Ha, man. Kijk hier. Ik kom vandaag gaan uit die app uit. Hoe kan je zo vandaag uit je chat app uit? Why are you exiting WhatsApp so was hier in fast? WhatsApp geweest. You were in WhatsApp, I just saw you in WhatsApp now. Ik was in YouTube. Lucian, Ik was in YouTube. Lucian, moet niet van mij liegen alsjeblieft. Ze wil altijd niet paar kleine. Hoe kan je niet de waarheid praten? Maar ik praat er niet Val je niet meer van mij hier niet? Of course. Hoekom? Nou, hoekom zet je met je phone zo? Hoekom stiek je weg wat je doet? Hoekom gaan ze zo vandaag uit WhatsApp en nog nooit in jouw leven? Kan je zulke goed doen en dan zeg je zij van mij hier niet? Because ik heb, luister. Ons twee het getrouw. Een eerlijkheid het ons getrouw. En die is oneerlijk waarmee jij bezig is. So ik zal like om te weten, met wie was je bezig om te chat? Because ik heb gezien, toen ik zoek het, toen zie ik je exit WhatsApp. En ze moet niet geloven, ik had het zelf. So je hebt nog klaar die boodschap gedelete. Ik heb niks gedelete. En niks gedelete. Oh, je hebt lock chat. Nee, ik heb niks locked, zegt ze. Kan ik kijken? Zeg hem Wat is kijk, het ja. dan? Wie is die? Wie is die? Waar? Man, Wat? hij is niks, zie. Hoe is het Naxie? Wie is die? Wie is my baby? Wie is die? Is zij? Dat is in mijn profiel, In Pikkie. mijn phone. Wie is die? Wie is die? In mijn phone. Wie is die? In mijn phone. Moet niet aan mij vatten, vijand. Wie is die? En je weet nou eerlijk waarvan als ik in de chats ga. Zij is Er mijn... is niemand bij je, man. Als jij mij ziel gaan maken. Vijand. Die phone niet. Oh, oké. Oh, oké.
Hier's 'n naked picture. Vibes in my phone. Hier's 'n naked picture op jou phone van 'n jong meisie, As wat? niksie. As niksie. Hier, Vibes as niksie, man. Kijk zo. sy sê sy wil praat met jou oor iets belangrik. Dat is belangrijk, man. Ik waar niet. Hoekom vat jy aan my? Wat Waar ik op mijn phone, hè? Oh, jare, my bloed kook. Zie Ek dat? kook. Ik ga niet zo. Ek kook vir Jan uit my gesig uit. Ek wil sien. Ek wil sien. Sy het gesê ek kan kyk, so ek kyk. Moenie die foon uit my hand uitruk omdat ek wil kykie. Los my. Hoe kan was nu dit doen? Hoekom wil ek dit doen? Hoekom keer jy my? Wat het jy om weg te steek? Is dit niks weg hier? Skuif jou kampie dan toe en sit daar en hou jou hande van my af. Want as jy nou weer jou hande gaan op my sit, dan gaan my ring in jou gefriek lê. Mijn phone. Sy worry van my. Sy worry van my, nie nou. Kry jou self uit die kamer uit. Kom, Ik ga nergens zien waar toe ik kan. Wat je- Phone access. Kijk zo. Cancel button. Window allow phone access. Sy sê sy wag vir jou op die usual spot. Nou? Okay. Ik weet niet waarvan ze praat. En Mijn phone. en sy gaan jou vrou los. Accessibility. Als hij niet nou die phone nog in hand is, dan kom ik voor mij. Vat jou phone en gaan uit my huis uit. Ik kan Gaan nergens. uit my huis uit, want ek soek jou nie meer hier nie. Gaan. Vader, ek kom vanaand na u toe. Ek weet nie wat om te doen nie, Here, ek is rigtingloos. Here, ek kom tot u nederig, my God. Ek vra vir u, Here, dat wat in die donkerte is, Here, dat u het uit sal bring in die lig, my God. Ek het 'n gesteek gevoel, my God, dat my man is besig met iemand anders. En hy is besig om te lieg daaroor, my God, en dit maak my seer, want ek wag vir hom aan. Ek wag vir hom, ek sien vir hom, sy foon, Here, en hy deny het, my God, ek hoor sy phone calls en hy deny het, Here. Asseblief, ek vra, my God, dat u vir hom sal openbloot, my God, vlek hom oop, my God, want ek weet, met u is dit moontlik, Here, alles wat onmoontlik is by u, by hulle, by die mense buite, Here, is moontlik by u, my God. Ek kom na u toe, Here, as 'n nederige siel vanaand. En ek vra vir u, my God, dat u 'n God van naby gaan wees, Here. Stuur asseblief een van u engele om vir my te comfort, my God. En ek is seer, Here. Ek is so seer en nou is ek nog swanger ook, my God. Asseblief. Ek weet nie watter kant toe om te draai nie. Ek weet nie waar toe om te gaan nie. Ek het nie iemand om mee te praat. U is al een wat ek mee kan praat, my God. Wees vir my 'n God van naby en dink aan my, Here. Soos u en almal u kinders dink. Vlek hom op in Jesus naam, sodat ek kan weet, Here, dat ek 'n vrou kan wees wat sterk staan in u. En laat gaan van hom, my God, because dan verdien hy my nie. Here, want u, hy is nie van u af, Here. 'n man wat rondkyk is nie van u af nie. Sê vir u, dankie dat u vir hom op sal vloek. Dankie. Dat alles wat hy doen sal uitkom. Alles. En hy sal skaam staan. My God, hy sal beskaam staan, man, omdat hy met 'n kind van u speel. Asseblief, Jesus. Ek kom tot u en ek weet, Here, dat u dit gaan oplos vir my God. Baie dankie, Here. Ek sê al nou al vooruit, dankie, Here. In Jesus' naam, amen. Wat zei je? Wat maak ek hier? Je weet dat niet veel was hier. Ek is niks met jou vrou te doen nie. Dus hij zoekt moeilijkheid. Toe ek vulnerable gewees het vir jou en toe was dit niks van 'n vrou storie nie. Ze gaat zo aan, ik was ook vulnerable. Ja, reg genoeg, ek het gebenefit van jou, maar die ding is nou so. Wacht man. Sta die. Wat nou aan, hoe koos jy nou die tyd van die aan? Hoe het dink ek het die tyd van die aand gekom? Vanoggend toe doen ek 'n pregnancy test en dit was positief. Pregnancy test. Pregnancy test, met wie anders het ek geslaap? Jy was my sugar daddy gewees. Het nie niks. Ik was hier heel dag samen met jou. Oh, so het jy vir my kom optel by my huis en drop vir my whenever jy wou. Jy weet mos hoe gaan dit. En nou wil sy vir jou so, nou wil sy so ek. Kijk je, ik ga niet strijden met jou. Maar even, kijk je. Als je baby kan, doen is Bluetooth. Maar voor nou,
gaan ons dit so vat. Is my kind so. Dit is jou kind. Jy kan maar op Bluetooth so whatever gaan doen. Ek staan op my ding as jou kind en as jou kind alleen. Because I sleep with you. Kyk, praat sagter man, so hard. Jou vrou kan maar uitkom, ek is niks meer na te doen nie. Sien jy, sy wil net moeilikheid maak. Sy was nooit so gewees nie. Van die ding is nou so. So ek moet mos nou vir jou uitsit. Jy is mos nou sugar daddy. So let it Ja, maar sy be. weet ek sal ooit so, man. Moenie worry nie, man. Moenie worry nie. Ons sal sien as die kind kom. Ons praat môre. If tomorrow ever comes. Maar ek is môre weer hier by jou deur. Ek sal sommer aanhou. Nou jy moet uitkom tot van my approach. Dan sal ek alles uitbring. Relax, moenie so hard praat nie, man. Sy gaan moeilikheid maak, net as dit môre uit so. Om jou kant skoon te hou, sal ek my mond nou. Ja, sy moet. Maar as die bom bas, dan bas dit. Dit is al wat ek vir jou kan sê. Ja. En sien ek jou? Ja. Ja, lekker jou.